Laat mij het niet vertellen. Laat zij zelf vertellen waarom. En ja, hoe het ik zeggen. Ja, goedemorgen kijkers en luisteraars. Ik ben hier bij Master Chiropractiek voor een wetenschap. Met hem ben ik 2 maanden behandeld. Dus tot nu toe mag ik niet klagen, ik ben beter geworden. Dus van al die dagen, die weken, zie ik wel verschil dat ik beter ben geworden in die 2 maanden. Dus ik ben hem dankbaar en zo, dat hij me kan helpen, dat ik beter kan worden. Dus ik wil u, als u bijvoorbeeld hulp nodig heeft of zo, kunt u contact maken met Master Praktijk Regilio. Hij is een hele goede masseur. Dat mag ik niet klagen. Ik geef hem een orgie en een 100%. Bij hem kunt u wetenschap zoeken. Ja. Ja, u moet iets vertellen over uw klachten. Ik had last van hoge bloeddruk, ik had last van cholesterol, ik had last van maagbacteriën en zo. Dus bij hem ben ik mijn behandeling komen doen. Tot de dag van vandaag is alles prima. Ik was naar de lab gegaan. Al die dingen dat zijn heel goed gegaan. Maar resultaten van de dokter is goed. Door hem te doen is de resultaten van de dokter goed. Dus ik dank hem en zo. Tot nu toe ben ik echt, met hem behandeling ben ik echt strong geworden. Dat ik nu zo kan zitten en zeg van, hi Regilio, je hebt me geholpen, je hebt mijn leven gered. Yes. Dus contact hem. Als jullie hem nodig hebben voor wetenschap, kunt u hem contacten. Bij Master Regilio Praktijk. Zo mensen willen hebben gehoord. Het is geen masseur. Het is een alternatief geneeswijze. Dus ik ben een genezer. Ik kom uit een alternatief, weet je. Het is een genezer die heel wat mensen op zoek zijn naar mensen. Dat is ik. Maar ja, mensen willen mij niet, te zeggen, mensen geloven niet in de natuurlijke kracht zonder medicaal. En vertel de mensen of ik dat alleen maar aan dat. Ja, hij gebruikt geen, laten we zeggen, olie of andere soorten medicijnen. Hij gebruikt alleen zich natuurlijke hand. Dan ben ik al beter met een wil van God en zo, met de dingen almachtige. Dus dan, ik geloof op hem en ik geloof op de machtige dat ik nu zo strong en beter ben. Dus dat wil ik op de mens wijzen. Dus no last hope, no last baby. Weet je, als je ervoor, als je ervoor gaat, toch, streef naar ernaar. En ja, nog wel twijfel. Als je twijfelt, master nog samen twijfel. Master city ko. Dit is het geval, dit is het resultaat. Natuurlijk, niet waar? Yes. Dit is het resultaat. Ja. Dus mensen die mij volgen, jullie gaan blijven volgen. Wat ik over de page supporten om de laat je vrienden, je familie zien. Weet je toch? Yes. Dus dat soort dingen. En dan door die, dan kunnen ze ja, contact met u maken. En via u komt het met mij, want rechtstreeks gaat moeilijk zijn. Je kunt me vragen. Maar ja, bij haar is gewoon in één klap, direct. Dus ook via. Weet je. Dus bij deze wil ik u allemaal danken. Weet je, voor u. Ja. Dat soort dingen. En ja, uw man ook en uw dochter ook. En ieder die haar had gestimuleerd of gewezen naar de plaats zitten. Ja. Dus waarom wil ze weg? En als de deur open is voor jou, het ligt bij u. Ja toch? Ja. Dus daardoor, wij met dit alles danken we de Heer daarboven. Yes. Dat de Heer mij als een instrument heb gebruikt of gebruikt heb gemaakt, dat ik dit alles kan doen. Ik ben daar danken aan de Heer daarboven. Het is niet aan ieder mens, het is niet aan ieder gegund, maar zij die hier zijn bij mij, zij gunnen mij. Dus daarvoor dank ik ook aan u, ja, dat u ook live wil zijn bij want ik heb niet zo echt vrouwen. Ja. Omdat ik het dat iets apart zet. Weet je, ik hoop van meer mannelijk te behandelen. Als ik wel vrouwen deed, dan weet ik. Maar goed,
Medesa, Cruces, ano yun? Na, Cruz. Susun lobby, kwansi ka.